Je bedoelt dat mijn muziek bedoeld is om vrouwen te charmeren? Nee, daar kan ik echt niks aan doen. Ja, dat gebeurt. Ik zie het zelf ook gebeuren, maar ik weet niet wat ik aan kan doen. I keep them on my upper shelf, right next to my picture books. I keep them on my upper shelf, 'cause that's where they belong. Lucky Fons de Derde, dat is een beetje een verhaal. Mijn echte naam is Otto Fons Wiggers, dus daarvan is de Fons. En toen dacht ik moet een Z hebben, want dat staat beter. Weet je wel, een Z, zoals de Z van Zorro. En Lucky, dat is eigenlijk een bijnaam zoals bluesmannen altijd een bijnaam hadden vroeger, weet je wel? Blind Willie McTell. En, dus ik wou ook een Fons, maar dan met een bijnaam, Lucky Fons. En toen dacht ik ook van, het is niet genoeg. Lucky Fons alleen, dat klinkt meer als een bluesnaam. Dus ik dacht, er moet iets extra's bij. En dacht ik, iets koninklijks, de Derde. Zo kwam ik erop. You may laugh as much as you like, but romance will find a way. And even though I may look like a fool, romance will find a way. Ik treed eigenlijk altijd in mijn eentje op. Het is meer incidenteel dat ik iets met een band doe. Maar ja, dat vind ik wel aangenaam. Ik ben gewoon een soort solo singer-songwriter. Ik heb eigen liedjes, een beetje in een folkachtige stijl. En ja, dat doe ik gewoon in mijn eentje. Ik hou ook van, ik heb wat gehouden van solo performers. En nu ben ik er zelf een. And I love the way they drink their wine. As if teasing, knowing nothing, nothing. Well, you may laugh as much as you like, but romance will find a way. And even though I may look like a fool, romance will find a way. Ja, ook hier. Nou, ik heb al een paar keer gespeeld in België. En het Belgisch publiek is heel... het gaat niet als een wilde zijn joelen of zo, weet je wel. In Zuid-Afrika heb ik wel eens gehad dat mensen echt zo tussen nummers door gaan gillen, weet je wel. Net als bij de Beatles vroeger, weet je wel, dat ze een coupletje deden en dan beginnen te gillen. Dat heb ik daar ook wel, dat is gewoon na een regel die ze grappig vinden, gewoon gillen. Nou, dat zou je in België nooit aantreffen. Literatuur gestudeerd en ik lees eigenlijk heel veel, zoveel mogelijk. En ik hou heel erg van poëzie en zo. En vrouwen. En bier. En ook giraffen. Ik heb een giraf geknuffeld in Afrika. Dat was ook wel echt mooi. And even though I may look like a fool, romance will find a way. Ja. Dank u wel.